spelers van het Curaçaose nationale team Advocaat terug willen als bondscoach. Het is groot nieuws. De AD in Nederland schrijft er vandaag over. Een spelersraad, dat is een afvaardiging van het team, heeft contact gehad met de bondsvoorzitter Gilbert Martina. En daarin hebben ze aangegeven dat ze Advocaat terug willen als bondscoach. Hij stapte eerder dit jaar op vanwege gezondheidsproblemen van zijn dochter. Daar wilde hij haar bij ondersteunen. Het lijkt allemaal goed te gaan, gelukkig. Dus hij zou weer terug kunnen keren. Fred Rutte is inmiddels aangesteld als bondscoach. Met het team is hij naar Australië gegaan. 2 oefenwedstrijden verloren, maar het lijkt niet lekker te liggen met het extra mensen die Rutte mee wil nemen naar Amerika. Nieuwe begeleiders, dat schijnt niet goed te vallen binnen het Curaçaose voetbalteam. En ze hebben heel veel bereikt met Advocaat. Ze hadden een hele goede samenwerking met Advocaat. Dus wat hem betreft keert hij terug. Gilbert Martina, zoals gezegd, wil daar voorlopig nog niet aan meewerken. We houden u op de hoogte als er ontwikkelingen zijn. Maar de Spelersraad hebben een hele duidelijke voorkeur uitgesproken voor Dick Advocaat.